When you go with the flow. Med QR kleintje, hoe gaat die zo'n gaan door? Ja, bedoel wat? Het kan er als je niet zo zijn, die pakken van dat man. Nee, maar bro, saan na bro? Alam mo straat ay tapan. Wala, ay sa dan. Ha, kaya nagdang ko Spani. Nalik, ito na ba ni? Eko malipatan, si patas net migdala. Igrakatan, alikat ay takwid sa langs. Enrek, bring it up and bring it down. Push it in and push it out. Ja. Saya tahu je Spani, macam laikan susah Spani. Mari bitir bakat tani, mai muva meta mami, energetik tipe plani. Kaitan nau opan. Kaitan nau opan, ene lupan anusan, eka klak dengan langkahan. Ya, itu. Die patas na ono open selected weg. Ik zin een mekka, zin voor tijd op zooma en niet taxi. En dan lijkt zo sexy, na je pocket bro. Ons los zijn lekker bro. Het brouwen nou zo lekker, dan lezier net nou daar. Saya witan. Eka sinabun, slang, eka serak my boek, lam. En ik zin lekker brach lang. High school!